De MFK-fractie toont met een communiqué van mevrouw Camelia Reumer van partij PIN, zijnde een lid dat deel uitmaakte van de toenmalige regering, dat de 12,5 korting gebonden was aan liquiditeitssteun. De fractie vraagt waarom de toenmalige gevolgmachtigde minister van kabinet Ruggenaat niet tegen heeft gestemd. Was het de instructie aan de gevolgmachtigde minister om met het voorstel in te stemmen? Meneer Abayuntike de historia e recordato rende con il momento que o gabinete Ruggenaat a pedi liquiditeitssteun, no momento na Holanda a marina condition, ita parte di edil, of bota baita quer condicionar am te botanha seng, si bono baita quer condicionar no tem liquiditeitssteun. Met passa na seguinte pergunta. De fractie verwijst ook naar de brief van 24 juli 2022 van de Rijksministerraad. En de brief van 24 juni 2022 van de staatssecretaris verzonden naar de Eerste en Tweede Kamer. Klopt het dat in 2020 de ministerraad akkoord is gegaan met de voorwaarden en waarbij deze voorwaarden tot nader orde zijn vastgesteld? Meneer a recordar unitor ko gaandeweg Holanda abene ko condicionang extra a seca. Condicionang ko de momento ko anya e liquiditeitssteun, de momento e nota die condicionang riba mesa. Die condicionang, por exemplo, de overgangsbepaling die dos anya. Outro tá também da e koppeling e casamento entre dryback 2,5% e acceptar lands voor een normering top inkomen.